Voor cliënten gaat het hier om een zeer principiële kwestie. Ze kunnen op grond van hun geweten geen onnodig pijn en letsel toebrengen aan hun dieren. Ze weigeren daarover om principiële redenen het oormerken van hun dieren, zowel runderen als schapen, welk dier dan ook op hun bedrijf. Het oormerken berokkent de dieren namelijk onnodig aanzienlijk leed en pijn. Niet alleen bij het aanbrengen van de oormerken, maar ook met name daarna. Neffens Tom de Groot uit Grauw en Henk Brandsma uit Bolsert kunnen de eermerken uitscoren. Boppen dat binnen er oren manieren om vee te registreren. Lik als een baan om de poorten en een maagbolus. Die komt in de magen van een skiep en kan elektronisch scand worden. Maar neffens het Iepenbier ministerie moeten de boeren haar gewoon aan de regels houden. In dit geval houd ik vol dat het al dan niet oormerken van schapen op basis van een bepaalde opvatting omtrent het welzijn van dieren niet kan worden gezien als een levensovertuiging. En dus vindt justitie dat de skiep wolmerkt worden matten. Dat bepaalde de rechtbank in Ljouwert in 2000 ook al, maar de boeren doen dat nog heel tijd net. En dat kost het geld. Die skeer die is op de start 20% korting op alle Europese subsidies die een boer krijgt. Dat heeft mij dit jaar precies €2200 kosten. Hoe 2 weken docht het Hof uitspraak.